Freekick Sport, de specialist op het gebied van voetbal en hockey. Wij hebben de gezelligste winkel met de beste merken, deskundige mensen en een fantastisch assortiment. Kijk op onze Facebookpagina en webshop of kom langs op het De Savornin Lomanplein 45A in Den Haag. Volop parkeergelegenheid. De keukeninbouwspecialist. Sinds 1990 uw specialist op het gebied van keukeninbouwapparatuur, Amerikaanse koelkasten en luxe fornuizen. Alles op voorraad, alle apparaten met 2 jaar volledige garantie en gratis thuisbezorgd. Het adres in de regio. De keukeninbouwspecialist. Showroom Prinsengracht 144 148 A in Den Haag. Technical Partners, gespecialiseerd in elektrotechniek, beveiliging en inspectie. Voor uw elektrotechnische en brandmeldinginstallaties, beveiligings-, camera- en intercomsystemen. En ook voor storingen en onderhoud. Technical Partners, zowel voor de zakelijke als particuliere markt. Meer info, kijk op onze website. Voor uw koel- of vrieskast, was- of droogautomaat, vaatwasser, gasfornuis of betaalbare gaskachel of gashaard gaat u natuurlijk naar Zwennes. Alles uit voorraad leverbaar en gratis thuisbezorgd. Zwennes, Brouwersgracht 5A in Den Haag. Ook bekend om zijn goede service. Ja, welkom. Weer terug op Gran Canaria. Ja, dankjewel. Het is alsof we niet weg zijn geweest toen. Wat dat betreft, GDA, vorig seizoen toen jullie toe kwamen, ja, stond de ploeg er ook niet geweldig voor. Geweldige tweede seizoenshelft. Ik neem aan, daar hoop je nu natuurlijk zeker op. Ja, nou goed, vorig jaar stonden we natuurlijk op nummer 5 geloof ik toen we deze kant op kwamen. En hebben we een hele goede serie neergezet naar Gran Canaria. En ja, nu staan we laatste. En dat is natuurlijk, het ziet er niet helemaal goed uit. Maar we hebben alle geloof in. Het spelletje wordt steeds beter gespeeld. En de jongens hebben er zin in. Dus we gaan lekker knallen een week lang. En dan de eerste wedstrijd starten met winnen. Wel bijzonder, hè? Want voor GDA is het de zoveelste keer dat ze neerstrijken op Gran Canaria. Ja, en het is natuurlijk geweldig als je dit ziet. Dus je gaat niet snel kiezen voor iets anders. En het is heerlijk thuiskomen voor vele mensen. Als je naar de staf kijkt, die zijn volgens mij nu voor de 16e keer hier. En ja, het is alsof we thuis binnenkomen wandelen. Alleen voor heel veel spelers is het nieuw, want de spelersgroep is wel een stuk veranderd. Ja, we hebben het net in de vliegtuig een beetje over gehad. Van de groep van vorig jaar, van die 18 man, zijn er nu 3 die het hebben meegemaakt. En dat is eigenlijk allemaal nieuw uit de eigen jeugd. Wat dat betreft voor die jongens natuurlijk ook een geweldige ervaring. Als je jong bent en je op trainingskamp naar Gran Canaria. Ja, geweldig. Ze weten niet wat hun wachten staat. En nou goed, ze hebben heel veel vragen gesteld in de bus aan Mark en Boateng. Die hebben dit natuurlijk voor minimaal 3-4 keer meegemaakt. En ze gaan het straks allemaal zien. Wat dat betreft, al een lange rit achter de rug, want het was vroeg opstaan vanmorgen. Nou, het was niet slapen. Het was 2 uur in de kantine verzamelen, daarna met de bus naar Amsterdam. Dan even in de vliegtuig even denk 3 kwartier even het oog gesloten en voor de rest niet geslapen nog, niemand. Dat betekent natuurlijk vandaag eerste dag een relaxte dag, dadelijk even wandelen op het strand. Ja, we gaan nu even lekker rustig hopelijk de kamers in. Daarna hebben we afgesproken dat we met z'n allen gaan lunchen. En dan doen we even een soort van verkenningstochtje met die gasten, zeker de nieuwe jongens. Wel leuk om even te zien van hey, waar gaan we trainen, hoe ziet de eiland een beetje uit. En dan hebben we volgens mij even een 2-3 uurtjes rustmomentje. Dan om 7 uur geloof ik gaan we dineren en dan is het dan even naar de Vliegende Hollander en sluiten we de dag af. Nou, veel succes hier op Gran Canaria. Jullie zoveelste trainingskamp. Dankjewel Tom.
Alessandro, hoe is het met de blessure? Want ik heb begrepen, je hebt een schouderblessure. Ja, is voor een keeper niet prettig. Nee, zeker niet. Ik ben 4 maanden geleden op mijn training is het misgegaan. Dat is gewoon met mijn schouder. Vervelend, al zeg maar, meerdere keren is het gebeurd. Alleen de laatste keer was het zeg maar, dat het echt mee ging slepen. Dus nu al 4 maandjes eruit, maar het gaat nu wel de goede kant op. Dus ik hoop zo snel mogelijk weer minuten te maken. Sorry, je bent echt een GDA-jongen. Je bent een uitstapje gemaakt naar HBS. Ja. Hoe was dat? Was leuk. Was een hoog niveau. Met zeker het eerste jaar hadden we eigenlijk kampioen moeten worden in de A1. Helaas net tweede geworden en de finale van de nakomtjes verloren. Heb veel geleerd daar. Zeker van de keeperstrainer Sander Pronk en Stefan Vink. Maar helaas was het uiteindelijk niet wat ik had verwacht daarvan. Zeker het tweede jaar niet. Maar het eerste jaar heb ik heel veel geleerd. Ook met goede voetballers gespeeld. Bram Ros en Dus van den Berg en zo. Die allemaal nu in HBS 1, 2 daar tegenaan zitten. Dus daar heb ik wel heel veel geleerd. Alleen ja, het tweede jaar was wat minder. En uiteindelijk heb ik ervoor gekozen om weer terug te gaan naar GDA. Ja, goed, en dan ben je terug bij GDA. Prachtig trainingskamp bij Gran Canaria. Ja, voor jou de eerste keer, hoe is het? Ja, het is geweldig. Alleen al de eerste dag al. Enorm gelachen de hele tijd. Het is geweldig hier. Even zwaar nu op het strand, maar het is geweldig hier. Zijn jullie hier voor die strandtraining hier naar beneden gekomen, die trap? Die moet je straks ook weer naar boven. Hè? Ja, 3 keer geloof ik. Hoop ik dan. Hè. Ik hoorde ook 5, maar ik hoop 3. Maar dat wordt wel pittig. Succes. Dankjewel. Kees, als scheidsrechter ingevlogen vandaag? Als scheidsrechter ingevlogen, Tom. Geen makkelijke klus, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, goed, iemand die moet het doen. En het lot is op mijn geval. Dus vandaar, maar wel met heel veel plezier. Geen bedreigingen? Nog geen bedreigingen. Nee, dat is maar beter ook, Tom. Nee, dan wordt het een kleinere spelersgroep. Ik zit wat anders in elkaar dan de gemiddelde. Goed zo, doe je best. Oké, dankjewel, dankjewel. Ibi. Moeilijk spel? Nee, het is wel te doen. Beetje hoog houden, een beetje samen spelen. En dan komt het goed. Teamwork, dat is het belangrijkste in dit spel. En belangrijk is dat je de bal denk ik, zo weinig mogelijk laat stuiten, want dan gaat hij gelijk over je heen. Ja, dat is techniek in de voetjes. Die moet je hebben, anders kan je niet spelen. Dan ga je hier achter het doel zitten. Is dat een beetje uit veiligheid? Ja, dat is uit veiligheid natuurlijk. Want ja, ik, lieve teamgenoten, maar... Je vertrouwt ze nu allemaal? Uit eigen veiligheid. Okay. Hoe heb je de eerste wedstrijd gespeeld? Mijn eerste wedstrijd? Ja, met een goed gevoel. Vorig seizoen een lange blessure gehad. En nu begin ik een stuk voor stuk beter te worden en steeds fitter. Okay, en hier zo met voetvolley. Eerst gewonnen of verloren? Ja, gewonnen natuurlijk. Ja, als ik in een team zit, dan winnen we altijd. Domme vraag voor mij, hè? Ja, ja, natuurlijk. Hoi, Bob, wat met de rot uit? Henk, wat sta jij nou te doen hier? Ik sta te lijnrechteren. Dat is niet echt nodig, maar goed, ze moet wat te doen hebben, toch? Veel discussie over besluiten die jij neemt? Nee, ik neem geen besluiten, dat is scheidsrechter. En Kees, ja, af en toe heb ik zomaar vraagtekens erbij, maar het algemeen gaat goed. Jullie nemen speciaal mee uit Den Haag om te fluiten hier? Ja, maar ik heb er wel een beetje spijt van, maar goed, daar komen we wel weer overheen. Wekelijks of een jaarlijks terugkerend fenomeen dit, hè? Ja, ja, dat is hartstikke leuk. En altijd discussie over de spelregels, dus dat houdt het, dat houdt het leuk. Terwijl je het zo goed hebt uitgelegd bij vooraf. Jij bent erbij geweest, hè? Dus ja, dat is echt. Maar ja, kennelijk zijn er toch steeds weer discussies op een of andere manier. Blijf opletten. Ja, dat moet ik zeker doen. Ja. Keugel, weer op trainingskamp met GDA, Gran Canaria. Niet verkeerd toe voor je.
Nee, dat is het zeker niet. Het is lekker weer, we trainen goed. Het is ook goed voor de teambuilding. Ja, iedereen leert elkaar toch beter kennen op zo'n trainingskamp. Vind je dat er goed gewerkt wordt op trainingskamp? Ja, ja, die jongens die zijn wel serieus bezig. Ze pakken het ook serieus op. Maar ja, het is ook de leeftijd en ze doen het echt goed voor hun leeftijd. En s'avonds gaan ze ook uit en 's ochtends staan ze gewoon als vent op het veld. Dan ben je wel wat ouder in de groep. Is dat makkelijk om die jonge gasten nog een beetje te sturen? Ja, dat is ook een beetje mijn functie dit jaar. Ik probeer ze te stimuleren. Ik maak ze wakker soms en dan leg ik ze wel uit van jongens, gaan nou gewoon even slapen. Hoe ze het wel moeten gedragen en niet moeten gedragen. En ja, ik ben een soort vader op de kamer bij de jongens. Ja. Training, je vindt dat er hard genoeg wordt gewerkt? Want de ploeg staat in feite natuurlijk niet zo hoog. Hier moet de basis gelegd worden voor een goede tweede seizoen zelf. Ja, dat klopt. Maar als we dan terug gaan kijken, dan, ja, je mist toch 9 basisspelers bijna van het afgelopen seizoen. En die jongens die willen het ook heel graag. Ze laten het ook zien. Dus ja, ik heb een grote hoop dat het toch weer beter komt als we terug zijn. Ja, vorig seizoen had je nu inderdaad nog een drietal spelers erbij. Was er een bepaalde hiërarchie in de ploeg. Hè? Dennis Lubout was erbij. Max Kuiver, die is er nou trouwens ook nog wel erbij. En Marvin Moreira. Ja, dat soort jongens mis je dan natuurlijk wel in zo'n groep. Ja, natuurlijk. Kijk, ze hebben toch die ervaring, die jongens. En ook met het coachen op het veld, dat wat nu een beetje ontbreekt. En het neerzetten, het vaderschap een beetje, om de jongens aan te sturen. Ja, dat missen ze zeker. Trainen of hier op gewoon gras, is dat lekkerder? Omdat tegenwoordig bij GDA heb je ook kunstgras. Nou, omdat ik nog van de oude garde ben, heb ik toch liever veld, gras. Want ja, kunstgras is echt voor mij niks, hoe nieuw het ook is en hoe zacht het ook is. Ga maar gewoon gras is voor mij toch veel lekkerder. En weer verstand heerlijk om op zo'n manier te werken. Ja, dat zeker. Dat is fantastisch. Lekker je zonnetje, D-vitamintjes erbij. En ja, het motiveert je toch om het veld op te gaan met dat zon. Dus, in de middag lekker aan het zwembad? We hebben een strandwandeling, heb ik gehoord. Dus het wordt geen zwembad weer. Het wordt weer lopen op het strand. We staan voor het Estadio Municipal de Maspalomas. GDA net gespeeld tegen het sportclub Feyenoord. Evrim, het was een leuke wedstrijd. Ja, zeker. Voor ons is het een nieuwe ervaring. Tegen sportclub Feyenoord spelen, ook al is dat geen BVL, maar is toch altijd mooi meegenomen. Ja, en ik denk dat iedereen gewoon heeft genoten. Jammer van de laatste minuut tegengoal, maar ja, hoort erbij. Ja. En jullie gingen beginnen, toen dacht iedereen van nou, het kan wel eens een telram kunnen worden. Integendeel, jullie kwamen op voorsprong. We kwamen op voorsprong door Max van Kuijhoven. Die schoot hem lekker binnen. En daarna was het gewoon vasthouden en zorgen dat we gewoon compact gewoon blijven en geen tegengoal incasseren. Ja. Dat is wel jammer, want het tegendoelpunt wat je kreeg, de gelijkmaker, daaraan vooraf ging ook nog een overtreding. Dat is wel jammer, ja. Maar ja, dat gebeurt gewoon. Ja. Dan moet je gewoon door, ja, rug rechten en dan weer gewoon door. Goed, GDA, hard gewerkt, ook de tweede helft. Jullie probeerden in ieder geval dat gelijkspel vast te houden. Dat belooft wel zaak voor de tweede seizoen zelf. Ja, we houden dit zeker vast. We speelden al tegen BMT een goede wedstrijd voor de winterstop. Nu tegen Sportclub en vrijdag tegen ODB. We proberen die lijn alleen maar door te trekken omhoog. En we hopen dit ook mee te nemen naar de competitie. Goed, dan spelen jullie een oefenwedstrijd hier op Gran Canaria. En dan speel je tegen Feyenoord. Dat vind jij wel lekker natuurlijk, hè? Ja, mijn clubje. Wel geboren en getogen in Den Haag, maar Feyenoord is mijn clubje. Ja. Wat hou je nog achter je rug? De vaantje. Sportclub staat erop, maar is ook meegenomen. Die neem ik mee naar huis. Dat is je gegund, want wat is nog wel lekker om tegen Feyenoord een keer zo'n wedstrijd te spelen? Ja, tuurlijk. Altijd mooi. Misschien mijn 6e wedstrijd, 7e. Ja. Heb je daar zin in op het trainingskamp? Ja, tuurlijk. Ik geniet elke dag. Altijd lachen, gieren, prullen. Ja. Dus, werk als er gevoetbald moet worden. Je bent net een beetje een prof een paar dagen. Ja, hoort erbij ook. Abdullah, je speelt bij sportclub Feyenoord. Ik zie een hardwerkend GDA. Het is geen ploeg die compleet is, maar toch wat erin staat en wat werkt, ja, dat moet voldoening geven voor dadelijk het tweede seizoen zelf. Ja, Ton, ik ben het helemaal met je eens. Je ziet natuurlijk dat dat zijn talentjes. Die jongens zijn net eerste jaar senior, staan gelijk tegen een sportclub Feyenoord. Hoofdklasse, hebben de ambitie om divisie te gaan voetballen. Ja, en als je dan ziet hoe die jongens keihard werken met elkaar om uiteindelijk toch 1-0 voor te komen, terecht vind ik op dat moment.
Nou, een blunder van de scheidsrechter eigenlijk bij die 1-1. Hè. Rob wordt natuurlijk aan de kant gezet met twee handen vasthouden. Komen ze op 1-1. Ja, en dan de laatste seconde de 2-1 maken door Feyenoord. Ja, weet je, dat is een hele grote compliment naar mijn team toe. Ja, zeker. Natuurlijk Feyenoord sterker de tweede helft. Maar de wijze waarop verdedigd werd met een volledige instelling. En het idee van, jongens, we houden die 1-1 vast. Ja, kijk, je moet natuurlijk realistisch blijven. Hè. Wij spelen tweede klasse, draaien onderaan. We hebben niet een heel goed seizoen. De kwaliteiten hebben we. Hè. Dus we gaan straks tweede helft gaan we daar iets moois van maken. Je speelt tegen een hoofdklasse, ingespeeld op elkaar. Loopt echt veel kwaliteit bij Feyenoord. Ja, en we hebben gewoon afgesproken, jongens, moet realistisch zijn. Laat u een spel maar maken en wij kiezen het moment op het juiste moment. Nou, en dat is gewoon gelukt. Ja, je ziet dan ook in de tweede helft de vriendschap van GDA. Want bij Feyenoord beginnen ze eens allemaal te kakelen, te praten tegen elkaar. Juist omdat het gewoon niet echt loopt. Nou ja, ik denk dat zij dachten dat ze even over ons heen lopen. Maar dat is dit jaar geen enkele elftal of vereniging gelukt. Dus ook Feyenoord gaat dat niet lukken als speel tegen Ajax. Ik geloof in deze gasten. We kunnen heel goed verdedigen. We kunnen ook bij Vlaag heel goed aanvallen. Ik denk dat je ook hebt gezien dat onze voorhoede, dat is echt een killingmachine. Ze hebben onderschat, denk ik. En uiteindelijk kom je op 1-0 en dan gaan ze billen knijpen. En dan gaan ze tegen elkaar een beetje lopen schreeuwen en doen. Ja, mooi toch? Ja, dat was inderdaad jammer. In de allerlaatste minuut dan toch nog valt hij bij de tweede paal de winnende goal van Feyenoord. Nou ja, goed. Iedereen heeft gezien dat wij niet hebben gezegd de laatste 5 minuten zakken we helemaal in. Om een gegeven moment 16 gaan we een busje parkeren. We hebben gewoon met ballen gevoetbald. En ik denk dat die jongens gewoon, we hadden ook de 2-1 kunnen maken. Maar goed, op een gegeven moment zie je ook dat de pijp leeg is. En die 2-1, een bal naar de tweede paal, dat is al 3 keer gebeurd. Dan moet je op een gegeven moment wakker worden. En dat is net een stukje wat wij dit jaar missen. Een stukje ervaring, lezen van een wedstrijd in de wedstrijd op het veld. En dat moet beter. 2-1 had je vooraf ook al voor getekend? Nou ja, ik wil elke wedstrijd winnen. Ook tegen Feyenoord. Maar goed, 2-1 verliezen is geen schande. GDA op trainingskamp, dat betekent natuurlijk altijd ieder jaar weer voetgolf in de duinen bij Mas Palomas. Ik praat even bij met de verzorger Arnold Breler. Arnold, jij bent de man die hier altijd op die duintop op de spullen mag letten. Jij hoeft niet mee om het parcours uit te zetten. Nee, dat is mijn vaste functie altijd. We lopen hierheen en dan ga ik gelijk al op de spullen letten. En in dit keer heeft Henk, Frank en Kees die hebben het parcours uitgezet. En dat is gewoon de zwaarste taak door het mulle zand heen. Maar ik heb hier een hele mooie en schone taak om lekker hier te zitten. Ja. Ja. Het is wel zo dat inderdaad een parcours, want het is nog wel een afstand. En dan door het rulle zand. Maar ja, dat doen ze altijd elk jaar met plezier, geloof ik. Ja, je komt nog wel eens wat tegen onderweg. Ja, ja, dan ben je wat afgeleid. Dus ik hoop dat ze het goed uit hebben gezet. Ja. Maar we gaan het dadelijk wel zien en horen van de jongens. Degenen die in die duinen liggen, die kunnen er rollen op dadelijk als dat spul langskomt. Ja, er zit leuk spul, heb ik gehoord. Leuk spul. Variërend van 70 tot 25. Dus okay. Er zal best wel wat tussen gelegen hebben, denk ik. Vorig jaar deden jullie het voetgolf. Dan moesten er in het zand allemaal van die tonnetjes gegraven worden. Dat was een helve job. Dit jaar is het allemaal wat makkelijker, geloof ik. Hè? Nou, we zijn overgegaan op kleine hoedjes. Dat is wat makkelijker. Die douw je erin. Dus dat gaat wat simpeler. Ik denk dat het voor de jongens wel wat moeilijker is om te scoren. Om hem erin te krijgen. Maar nou, dat gaat wel lukken op het einde. Want dat gaat zeker lukken. Maar goed, zo'n taak hier zo lekker in het zonnetje op een duintop, dat is jou ook wat toevertrouwd om op de spullen te letten. Hè? Ik ga liggen en ik hoop dat ze 1,5 uur wegblijven. Dus dat is heerlijk zo. Ja. Zo'n trainingskamp, je hebt natuurlijk al ettelijke meegemaakt. Dat is ook voor jou altijd elk jaar toch wel weer genieten, denk ik. Ja, dat is het zonder meer. Nee, dat is echt. Ik bedoel, de samenhorigheid, ik bedoel, in de teambuilding op een gegeven moment, ook met de staf en alles, en met de spelers. Je bouwt dat op en hopelijk gaat dat dadelijk wat resultaten opleveren. Maar ik heb er wel vertrouwen in. Ik heb vanmorgen de wedstrijd tegen Feyenoord gezien. Nou, ik bedoel, speel je het bijna 1-1. Ik bedoel, in de laatste minuut laat je het net even lopen. Dat is jammer. Ik bedoel, voor de jongens ook natuurlijk. Maar ik bedoel, er werd leuk gevoetbald. En ik ben hoopvol gestemd dadelijk voor de tweede helft van de competitie. En dan hopelijk kunnen we ons in ieder geval veilig spelen. Dat is het belangrijkste, zo'n trainingskamp. Jij gaat er al jaren mee, ik zei het al, als verzorger. Dit is wel in ieder geval jouw laatste trainingskamp in die functie. Ja, ik,
ik word 70 en op een gegeven moment moet je dan voor jezelf wel een streep gaan trekken. Ik bedoel, je krijgt wat fysieke klachten. Ik ben niet de lichtste natuurlijk. Dus nee, 70 jaar, dan, vind ik, dan heb ik het 31 jaar gedaan. En dat vind ik wel mooi en dan mag ik het stokje overgeven aan een ander. Het is wel zo dat ik, de bedoeling is dat ik bij de club betrokken blijf. De bedoeling is dat we dus, zeg maar, dat ik Henk en Frank gaat helpen. Dus dan blijf je daar toch een beetje daarbij. Dus, ja. Ja, wat dat betreft is het logisch ook, want jullie vormen wel een geweldig team met elkaar als staf. Dat is natuurlijk ook wel heel erg belangrijk. Nou, we zitten al een groot aantal jaren samen op een gegeven moment. En, wat dat betreft gaat het gewoon perfect. Ik bedoel, kijk, als er wat is, dan dat gebeurt altijd wel een keer. Maar dan wordt het uitgesproken en dan is het klaar en dan gaan we weer verder. Dus nee, maar dat gaat prima. Ja. Het is dus niet alleen zo dat jij de verzorger bent bij de ploeg, maar ook op de donderdagavond. Je vrouw werkt er volop mee, dus het is een heel team. Ja, nou, zelfs mijn dochter er ook bij op een gegeven moment. Nee, maar mijn vrouw, we kopen dan samen even in voor de donderdagavond. Dat is dan voor de zaterdag en de zondag. En mijn dochter, als die vrij is, want die is verpleegster, dan komt ze ook helpen op een gegeven moment. Dus het wordt een beetje een familiegebeuren. En mijn kleinzoon die speelt er nou bij, dus alleen maar leuk. Ja. Tot slot, er gaan heel veel clubs tegenwoordig op trainingskamp. Ongeacht het niveau, heel veel zitten tegenwoordig ook al in warmer steken. Maar ja, Gran Canaria, dat is toch wel wat, de top. Ja, ik moet zeggen, dat is echt top. En Frank en Henk regelen dat altijd fantastisch. Tot in de puntjes, ik bedoel bussen, naar de trainingsaccommodatie toe. En een avondje dit, een avondje dat. En jongens worden op een goede manier bezig gehouden op een gegeven moment. Ik bedoel, het is best wel een druk programma. Dus nee, maar dat gaat prima. Ja.